vergeten. Er was eens een hele grote familie. Er was een zus van 40 jaar. Er was een klein zusje van rond de 7 jaar. En er was een zus van rond de 13 jaar ongeveer. En er was ook een broer van, ook ja, zo'n leeftijd. Dus ja, mijn kleinste stiefbroer, dat ben ik dus. Sorry. Die heet Arthur. En mijn verjaardag is op 28 november. Arthur heeft ADHD en is vaak agressief. En Arthur heeft ook lama's zien vechten. Ik heb ook Astrid Braaien gezien. En mijn zus van 40 doet al 2 jaar voetbal. Mijn jongste zus, tussen haakjes mij, zat 1 uur op de wc zonder wc-papier. En niemand kwam mij helpen. En mijn middelste zus was net op tijd om de stekker van het broodrooster uit te trekken, want anders ging het brood gewoon niet frieren. Dit was mijn verhaal over onze familie. Oké, dus er was een jongen en die hield van voetbal. Toen ging hij naar Noorwegen voor de lol. Dan was hij daar naar het Justin Bieber concert geweest, want hij had gratis kaartjes gewonnen op straat. Van Messi. Toen kreeg hij de handtekening van Messi, want die was hij daar tegengekomen. En daarna was hij gewoon aan het wandelen van op straat en toen werd hij geraakt door een auto. En was hij half dood door het ongeval en hoorde hij niet meer te doen. Hij is één Een gat heeft ons. Ja, hij zegt hey Fons en hij zegt oei, ik hoor u niet. Ik hoor maar half. Ja, ik hoor u maar half. Ik hoor maar half. The end. Applausje.